De werken joert maar een paar machines in het fabriek van Imperial Tobacco. De meesten stieren stil, want de personeel stiert van het grootste pad boeten op stritten. De oorzaak van de staking is een conflict over de nieuwe CAO. Door een oude compensatieregel zou de leensverbetering net gelden voor een groep van 60 werknemers. Actie dus. En opvallend, de meeste van haar 240 collega's binnen solidair. Maar 60 mensen, dat is wel een kwart van deze fabriek. En als je die nou vallen laat, dan is de orde keer weer een orde groep aan de beurt. En daar verstaan wij hier dat dat net weer gebeurt. Ja, ik heb weinig keuze. Hoezo? Ik heb weinig keuze. Nou, zo lang werk ik hier nog net. Nee. Dus dan moet ik eigenlijk wat langer beloren. Dus je weet het maar nooit. De directie van Imperial Tobacco had geen begrip voor de stakers. De actie kostte het bedrijf net alleen nog geld, op dat zal de staking geen goede indruk maakje bij het memberconcern in Amerika. We hebben met elkaar een heel goed verhaal neergezet door hier te laten zien wat we kunnen. Daarom is ook die investering, en daar zitten we nog middenin, van 42,5 miljoen. Maar we hebben nu wel een flinke deuk opgelopen door dit hele verhaal. En dat is nooit goed, ook niet binnen Imperial. Aan de andere kant, het gaat maar om 60 werknemers. Het gaat om peanuts financieel gezien. Waarom geeft u niet toe? We hebben op alle mogelijke manieren geprobeerd een uitkomst te bereiken. En dan zou je met twee partijen een uitkomst moeten willen. Nou, wij krijgen nou het gevoel dat het managementteam steeds had van het gezichtsverlies. Wij jouw taak. Het personeel krijgt zijn zin. Het personeel is de baas. Dat soort emotie wordt dan erin lijn. Ja, en die emoties, dat is net de beste raadgever in dit soort situaties. De directie beziekt het nou bij een kwartpleit, morgen in Utrecht, de staking te bereiken. Oont die tijd gingen de actievierders in alle gevallen terug. Een principezaak. Jou gewoon ta. Het gaat net om het geld. Dit is een bedrijf waar ook griezelig volle geld verzinnen wordt. Dat mag ik duidelijk wijzen. De mensen roken meer in crisistijd en ze roken ook meer check. Dus het gaat gewoon goed. Er is duidelijk een afspraak maken vorig jaar dat het voor iedereen geldt zo. Voor alle werknemers hier. En net voor deze groep dan uitsluiten. Dat kan het. Dat is net goed.